Beste inwoners en ondernemers van Dantmediel. Zat je van mijn event binnen, spreek ik je ieder jaar aan het begin van het jaar even ta. En dit keer ben ik in Veenwouden. Ik sta in het prachtige, mooie spoorpark wat oude de hier online is. En Veenwouden is ik het wemplak waar ik met mijn vrouw, mijn soort, nocht en willen wennen. Veenwouden, met dit prachtige park en een prachtige stationslocatie, is het oude hier rond de hier maken tot de poorten van Dantmediel. Maar niet alleen de poorten van Dantmediel, maar de poorten van de hele regio Noord-Eerst-Friesland. Steeds meer mensen ontdekken deze prachtige regio van Friesland. Oude jaren ben een soort mensen net op vakantie geweest naar het buitenland, maar ben naar Friesland komen. En vooral naar dit onontdekte stukje Friesland. En mensen zijn aangenaam verrast. En we zorgen dat er steeds meer camperplakken, maar ook bies komen in deze gemeente. En dat jouwt natuurlijk weer een stukje nieuwe elan. De recreatieondernemers hebben een goed jaar achter de rug. Maar er ben ik ondernemers die hebben net een goed jaar achter de rug. En we tochten terug vaccinatie, tegen het coronavirus, dat er wat meer ruimte komen zoeken. Maar die ruimte wie van korte duur. Voor de Christ ben horeca, winkels en squalen we tegengegaan. Maar we hopen dat met name dat de mensen volgend jaar, deze ondernemers, wat meer perspectief krijgen mogen. Een paar dagen voor de Christ gingen de winkels weer op slot. Restaurants gingen op slot. Maar de squalen gingen we dicht. Maar beste mensen, we moeten wel de mijnbekoers verzorgen dat we in verbinding blijven met elkaar. En dat we omzien blijven naar elkaar. En dat wij voorzichtig wezen moeten wat we al hier naar buiten brengen via sociale media. Want we hebben elkaar zo nodig, vooral in deze tijd. En we moeten net komen tot dwarsspalt. Respecteer elkaar en waardeer elkaar. Denk om elkaar, maar pas je goed op elkaar. Laten we met elkaar ervoor zorgen dat we de verbinding die we met elkaar hebben in deze meeskippen, dat zo bloot. En je kinderen heb ik daar alle vertrouwen in. We hopen erop, maar we vertrouwen er op dat 2022 ons meer perspectief jamai. Wij als gemeente hebben plan. Plan met name om het industrieterrein hier in Veenwouden uit te breiden. Maar dat het Sjerkenstritten in de Westerijn en een Haatwaai in Danwoud ompakt worden om nog veiliger te maken. Maar Broeksterwoud, krijgt een boost. Daar hebben we samen met de Doms, maar vooral de Doms zelf, plan maken om de brink op te knappen en een fietsmaarwij. Zat bij Spek en Broeksterwoud in het nieuwe jaar weer een nieuw onzicht krijgen mooi. Maar naast deze plan heb ik woningbouwplan. We willen graag in alle dorpen van onze gemeente bouwen. En met name voor jonge mensen. Maar bij alles wat we doen, dat kennen wij als gemeentebestuur net alleen. Dat moeten we maar jem als inwoners. Maar maar ons bedrijfsleven. Het bedrijfsleven wat zo wichtig voor ons is. En we werken geer, dus niet alleen op gemeentelijk gebied, maar dat doe ik op ANO-gebied. En ANO is een geerwerking met Noord-Eerst-Friesland, dit sterkste deel, en een Kaspelen. En de ouderen zien hier, heb ik zien dat die geerwerking een heel soort tot stand gebracht heeft. Met name de onlist van de centrale as. Maar ik heb heel bij het Riek loswekje van de regio-deal. Dat we ons regio hier een economische boost gaan willen met blauwende werkgelegenheid. We kennen een soort alleenig, maar met elkaar komen we verder. 2022 is ik het hier met jou naar de stembus maaien.
Op 14, 15 en 16 maart zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Daar kunnen jou aanjan door middel van jouw stem wat jou belangrijk vinden. Want dat model staat voor het najaar voor belangrijke keuzes. Niet alleen hoe gaan we bestuurlijk verder, maar wat vind jou belangrijk qua woningbouw, qua onderhoud van dieken en de openbare ruimte. En alle zaken meer, maar het meestelijke aspect. Dus ik roep je hem op, maak je gebruik van je stemrecht. Het is oerwichtig om dat te doen. Jouw mening is belangrijk. Maak elkaar voor wie dat we deel. De meeskippen zijn hecht en goed. Houd dat vast in het nieuwe jaar 2022. En ik wens je hem alweer een voorspoedig, een geweldig, maar vooral zoen 2022.